Welkom bij het programma Scheldemondag, waar we mensen uitnodigen die een passie uitoefenen. Nou, en ik heb iemand met een passie hoor. Het is Mark van Dorselaar, welkom. Hallo. Mark, wie ben je en wat doe je? Nou, je zegt het al, ik ben Mark van Dorselaar, ik kom uit Hulst en ik ben projectmanager van de stichting Mascura. En Mascura, dat betekent eigenlijk meer zorg, meer aandacht. Wij proberen mensen die ziek zijn een hart onder de riem te steken en een leuke dag te bezorgen of voor een leuke verrassing te zorgen. Ja, maar voor mij heb je ook iets meegenomen waar we nog Kijk, iets meer informatie krijgen. Een klein filmpje om even te laten zien wat we doen. Nou, daar gaan we even naar kijken, Mark. Oké. Dames en heren, mijn naam is Joep van Teck, ik ben cabaretier en namens de stichting Mascura heet ik u allemaal ontzettend welkom. Ja, Mark, vrolijke gezichten op dit filmpje, maar volgens mij is dat niet altijd zo. Klopt, maar wij proberen mensen wel een vrolijke dag te bezorgen. Over het algemeen, je hebt het gezien voor welke categorie we het doen. Er zijn 4 categorieën, mensen die ernstig ziek zijn, langdurig, chronisch of terminaal ziek. En proberen ze hart onder de riem te steken, zoals je in dit filmpje ook ziet. Je zag een aantal harten. Dat doen we voornamelijk met ballonvaarten natuurlijk, als mensen opgestegen zijn, dat ze ineens een groot hart zien met allemaal vrienden en bekenden. Want die ballonvaart op zich is natuurlijk geen verrassing, want ja, dat moeten ze van tevoren weten. Dus wij willen altijd wel een verrassing hebben, vandaar dat we dan voor dat hart zorgen. Nou, een van de acties die jullie doen, dat is de kaartenactie. Klopt. De kaartenmarathon. Ook, maar we zijn eigenlijk begonnen met kaartenacties. We zijn eigenlijk ontstaan ook vanuit kaartenacties die ik heb bedacht een jaar of 7 geleden. En dat was voor kankerpatiënten om zijn hart onder de riem te steken. Dat kwam bij Delta, dat project. En die vonden het zo'n leuk initiatief dat ze mij belden en dat ze zeiden van nou, je krijgt van mij €10.000 als je een nieuwe stichting opricht en dat in heel Zeeland gaat doen. Dus dat was even schrikken natuurlijk, want ja, ik moest even daarvan bijkomen, want dat maak ik niet zo vaak mee. Dus toen hebben we verplicht een stichting moeten oprichten. Ik heb een naam moeten verzinnen, hè. Dus ja, ik heb die naam zomaar verzonnen, Mascura. Ik denk het moet iets zijn met de vlag moet de lading een beetje dekken, meer aandacht, meer zorg. En in 2011 zijn we dus opgericht met die kaartenactie. En toen is dat zo gelopen dat iemand van ons projectteam zelf borstkanker kreeg. En omdat die persoon zelf ziek werd, hebben we gedacht van, daar moeten we iets bijzonders voor doen. Dus daar heb ik een speciaal filmpje voor gemaakt. En dat filmpje, dat kreeg weer een eigen dimensie. En dat kreeg heel veel respons. En uiteindelijk is daar een project uitgekomen, een videoproject. En zo is het eigenlijk gaan lopen. En toen zijn we begonnen eigenlijk in 2012 daarmee. En op het eind van het jaar had ik 1 vrijwilliger en nog een paar mensen die hielpen met filmen. En vorig jaar tijdens het 5-jarige bestaan in Axel stonden met 50 vrijwilligers op het podium. Dus het is heel hard gegroeid op 4 jaar tijd, moet ik zeggen. Je hebt nu ook een filmpje meegenomen over de kaartenactie. Want de kaartenactie, dat doen we nog steeds, maar nu voor zieke kinderen. En daar laat ik een klein stukje ook nu van zien. Dan gaan we even naar kijken, Mark. Oké.
Ja, Mark, ik zie heel veel kaartjes voorbij komen. Dat lijkt mij een opsteken voor de zieke kinderen en voor de zieke volwassenen, maar vooral voor die kinderen, denk ik. Klopt. Kijk, wij proberen tijdens zo'n actie heel veel kaarten te verzamelen. Daar maken we dan een pakket van. En dan zijn ze natuurlijk enorm verrast met die hele berg kaarten. En we maken er ook een mooi cadeaupakket van, want kinderen hebben natuurlijk graag cadeautjes. Specifiek afgestemd op wat zo'n kind aan kan of waar ze blij mee zijn, hè, want dat is allemaal maatwerk. Maar nu hadden we ook onlangs een aanvraag voor een eenzame mevrouw, die is geen kind meer, die wordt al 60 in december. En er was iemand van het Gors die begeleidt en die hoorde aan die mevrouw dat ze echt, zo triestig, ze zegt ik krijg nooit geen post meer, ik ben helemaal alleen. Dus die kwam bij ons met de aanvraag of we misschien voor wat post konden zorgen, want die had die kaartjesacties van die kinderen ook gezien. Nou, toen zeiden we van het lijkt ons eigenlijk wel leuk, ze wordt in december 60, om daar een marathon voor te organiseren. Dus met de Zeeuws-Vlaamse Marathon zijn we begonnen in april. En we hebben heel veel kaarten verzameld en dat doen we nog steeds. En vanaf april krijgt die mevrouw dus effectief dagelijks kaarten en dat gaat door tot in december. Over hoeveel kaarten hebben we het dan? Ja, reken maar uit, dat zijn er wel een 300-400 denk ik. Ja, maar we proberen dat te doseren, hè? Dus dan krijgt ze dus één, dan is een paar dat ze alle dagen post krijgt. Dan is eigenlijk ook de eenzaamheid even ja, en die mevrouw vindt het geweldig, want ze plakt zijn boek in. We hebben daar even een update die ik nu kan laten zien van de kaartactie. Nou, morgen gaan we even naar kijken. Okay. Goedemiddag Ilonka. Goedemiddag Mark. Daar zijn we weer. Ja. Van april tot juli. Ja. En we hebben die tijd toch al kunnen overbruggen met een hoop kaartjes voor Nora, hè, ja, die we de vorige keer overhandigd hebben. Hoe is dat bevallen bij haar? Heel goed. Ze haalt ze met plezier uit de brievenbus en ze leest ze aandachtig en ze heeft ook een plakboek aangeschaft. En ze plakt alle kaartjes daar ook in. Oh, leuk. En dat is gewoon echt heel leuk om te zien. Van de week dat ik daar kwam, lag er weer een hele stapel kaarten naar binnen geplakt te worden. Dus ja, superleuk. Ja. Nou, en omdat we bang zijn dat we op een gegeven moment te weinig kaarten hebben, maar dat ziet er nog niet naar uit, denk ik. Nee, dat ziet er nog niet naar uit. Je hebt voorlopig wel genoeg, maar er komen er nog bij. Ik heb er hier nog een aantal van mensen die kaarten geschreven hebben voor haar. Dankjewel. Superleuk. Oh, echt leuk. Tot de volgende keer en bedankt voor de update. Jullie ook bedankt. Oké. Ja, Mark, als naar mensen zitten te kijken hè, en die denken van ik zou ook wel zo'n kaart willen sturen, wat ik natuurlijk hoop. En dat hoop jij natuurlijk ook. Waar kunnen ze terecht? Ze kunnen hem gewoon oftewel afgeven bij ons op kantoor en dat is het VVV-kantoor in de Steenstraat. Daar zitten wij op de eerste verdieping. Nou, dat is even voor de kijkers hier in West. Zuid-Vlaanderen is dat in Hulst. Ja, dat is in Hulst inderdaad. Maar ze kunnen ook naar de postbus sturen, postbus 293, maar het staat allemaal op onze website. Dus als je de website noemt straks en onder in beeld zet, dan kunnen ze alles op vinden. Nou, dat gaan we niet straks doen. Ik zeg nu al tegen de kijkers van... bezoek even de website die hieronder vermeld staat en dan kunt u meer informatie vinden over toch wel een bijzonder project, mag ik wel zeggen. Jullie doen nog meer dan alleen die kaartenactie natuurlijk. Tuurlijk, het is maar een onderdeel. Wij proberen iedere aanvraag die we krijgen, proberen we te honoreren. Dus dat is heel divers, het kan van alles zijn. We doen ook verrassingen voor kinderen, los van kaartenacties. Daar hebben we, vorig jaar hebben we daar een verrassing gedaan hier in de omgeving, zeg maar. Voor een tiental kinderen die allemaal op een school zitten, die allemaal beperkingen hebben, noem ik het maar. En daar heb ik ook een klein filmpje van meegenomen, dus om even te laten zien wat er ook mogelijk is. Ja, even om te melden, het is kinderverrassing uit Sluis. We zijn hier allemaal eigenlijk bijeengekomen als een super verrassingsdag. En alle kindjes zijn hier ondertussen samengekomen en die lachende gezichtjes, dat is onbeschrijfelijk om te zien en heel ontroerend voor ons ook. En nu gaan we echt beginnen aan de verrassing. Hopelijk houden we droog. Ja.
Ja, Mark, hun dag is weer goed. Zo kan ik het wel zeggen. Jullie werken goed samen met Zorgzaam, mag ik wel zeggen. Hè? Nou, eigenlijk... Als we kijken dan met die kinderen hier zo. Nou, het is zo, we krijgen gewoon aanvragen van mensen die iemand in de omgeving hebben die dus voldoet aan een van die criteria. En daar proberen we gewoon een verrassing voor. En dat kunnen mensen zijn die bij Zorgzaam zitten of uit het ziekenhuis of wat dan ook. Dat maakt voor ons allemaal niet uit. Belangrijk is dat we voor iemand een leuke verrassing kunnen organiseren. Ja, verrassingen doen jullie heel veel. Ja. En volgens mij heb je ook nog wel iets leuks meegenomen. Ja, Kun je er eens iets over vertellen? Ik heb nog een paar filmpjes van verrassingen die we voor volwassenen georganiseerd hebben. Dat is ook heel divers. Het eerste filmpje wat je kunt zien was voor een terminaal zieke vrouw die we nog een paar dagen naar Verona hebben gestuurd, omdat zij daar een enorme wens had om nog ooit een keer op het balkon te staan van Romeo en Julia voor haar 50ste. Maar ja, ze werd ziek en dat zou ze waarschijnlijk niet gered hebben. Dus we hebben dat nog kunnen regelen dat ze daar toch nog op gestaan heeft. Marco Borsato heeft er ook nog aan meegewerkt, dat zullen we zien in het filmpje. En dan hebben we de verrassing die nadien komt, is voor een mevrouw die halfzijdig verlamd is. En van de een op de andere dag, ook nog vrij jong, ook bijna niet meer kan praten. En wij hebben ervoor gezorgd dat ze een week lang met haar gezin hier in Nieuwvliet in een helemaal aangepaste bungalow kon zitten. En toen kon ze voor het eerst ook weer zelfstandig het strand op. En dat was ook een enorm opsteker voor haar. Dus een paar kleine fragmenten daarvan heb ik meegenomen. We gaan er naar kijken. Oké. Hallo. Hoe was het? Ongelooflijk. Alsjeblieft. Dankjewel. Nog extra bedankt worden. We hebben echt, heel veel. Ik heb echt een hele goede indruk van Verona afgekregen. Ik heb echt al wat ik wou zien, heb ik ook gezien. Al wat we wouden doen, hebben we gedaan. Ik heb fantastische quality time gehad met mijn collega's eigenlijk. We hebben echt een band om nooit te vergeten. Het was echt een reis om nooit te vergeten. Geweldig. Echt, ja. Geweldig. En dan ook met die muzikant erbij, de serenade eraan. Ja. En het was heel druk op het plein aan het balkon. Ja. En toen die man begon, die zette het Ave Maria in. En dan weer daar zo sereen, dat weer zo mooi. Dat was ongelooflijk. Even kijken. Nou, lieve Anja, het is eigenlijk een soort welkom thuis filmpje. Je bent net met je 3 vriendinnen naar het balkon van Romeo en Julia geweest in Verona. Wij wilden eigenlijk deze dag nog specialer maken. Vandaar deze boodschap. Een hele dikke kus van Marco. Oh man! Welkom in Nieuwvliet. Ja, hopelijk. Ja, Mark, nog even kort. Dit kan niet zonder vrijwilligers. Nee, absoluut niet. En we kunnen altijd nog vrijwilligers gebruiken, zeker in de gemeente Sluis. Dus als mensen zich geroepen voelen om zich aan te melden, ga naar onze website, neem contact op. Want het is erg leuk om mensen die het moeilijk hebben zo in het zonnetje te zetten, zoals je op deze filmpjes kunt zien. Ja, dat geeft heel veel voldoening. Dus mensen die, ook al hebben ze maar eens een uurtje in de maand over, we kunnen altijd mensen gebruiken voor van alles. Dus ik zou zeggen, meld je aan en we kijken wat we samen kunnen doen. Nou, misschien wel mooi om te vertellen. En, het is misschien ook wel gewoon leuk om te doen. Wil ik je in ieder geval feliciteren, want ik wil me graag aanmelden als vrijwilliger bij jullie. Geweldig, lijkt me leuk om te doen. Super. En goed, meer vrijwilligers voor Mascura. Nou, ik heb me al aangemeld.
Misschien ook wel leuk om dan te volgen. Nou Mark, ik wil je in ieder geval bedanken dat je hier bent geweest. En ik hoop dat er nog meer vrijwilligers bij willen komen. Ja. En dat jullie vooral kunnen doorgaan met jullie mooi project dat jullie hebben. En dat je nog heel veel mensen blij mag maken. Nou, fantastisch. Bedankt dat je ons hebt uitgenodigd. Want het is belangrijk dat we in ieder geval ons kunnen laten horen. Nou, beste kijkers van Scheldemondig, dit was het dan. Een mooie stichting. Meer informatie, zie hun website. Bedankt voor het kijken en tot de volgende aflevering van Scheldemondig.